maken, dat moet je jongens weten. Dacht aan 16 jaar, gekker gaat het niet. Wie willen serieus genomen weer? Zo ze net al even in beeld, we zien nog weer even de cameraman van Voor de Gein. Jij? Nou, voor degene die eens hebben we ook echt geen uur. Nummer 17. Dan komen ze hier, de keteleers. En dan komt een groot bord ook in beeld. Het rozenpeetje toe. Nee, nooit natuurlijk. Wie dat wel van plan is, dat kan natuurlijk direct doorlopen naar het gerechtshof. Door de edelachtbare, of de onedelachtbare zullen we maar zeggen. De schuldigen gewoon veroordelen. Ja, we zoeken net een rechter in het beeld. En het leuke van de rechter is dat in het beeld zijn. Volgens mij heeft vorig jaar de ketel van heel dichtbij gezien. En niet als rechter, maar als verdachte. Joekskapel, de keteleers. En in de vijfde zien we de draaidal van de Duivelswagen. Ja, hij rookt nog niet echt, vond ik. Nee. Want nu wordt er nog wel van het brugholen groeien. Dat was even de volks van de keteleers hier. Theo Buitenhof in beeld. En gisteravond was het weer zoiets op stijl. Toen kwam de nieuwe vorst Lucifer uit de Heil. En dat was voor dit jaar vorst Han Pieters. Ja. Han Pieters, 26 jaar, onder andere lid van de vastelovensvereniging de Keteleers, maar ook als voetballer bij FC Steel actief. Als ze het wel gehuurd hebben, volgens mij zien ze met druurkoud bezig, of ze zien het vlees en het ruiken, dat kan ook. Daarboven staat de nieuwe vorst Lucifer 94. Han Pieters en even hem staat de jeugdvorst Lucifer Kai. Nog altijd een uniek gezelschap binnen de Teerse Vastelovend. De Steiler Duvels. En kijk eens, hij heeft er zin in. Ik heb elke keer ook weer respect voor al die jongen die er bovenin